wat is het fijn in dij. Ik wil je nooit weer wij. Litusa sliepen en weer wekken worden. Ik smelt in dij, mijn schat. Der bleut niet van mij oorzaak. Als nie verdwien ik in dien iepen egen. Zaat dichtbij. Ja, dat is leuk. Een beetje dat folklore, het huiselijke van Nou, en ik vind het ook wel leuk, want het is ook wel een beetje en Amsterdams. En je woont wel hier nu ook. En maar dan moeten zwarte pumps. Ja. Dat is nou, dan een beetje te vrouwelijke. Ik ga wel op zoek naar leuke pumps erbij. Nee, leuk. Ik ben heel blij. Ja, het was even een lastige stap. Ja, het is gewoon een heel ander verhaal geworden. Maar ik denk, ik denk wel dat ik je nu begrijp. Wat is dit voor kleding, Lianne? Dit gaat een rok worden voor mijn voorstelling. Voor dichtbij. Dus ik ben nu even bij Jelleke in het atelier. Zij maakt mijn kleding. Heel chic natuurlijk. En dit gaat de basis worden. En van hieruit gaan wij verder kijken. De dieperliggende reden van dichtbij is eigenlijk het onvoorwaardelijk liefhebben in het leven. Vind je dat in je leven? Ga je daarnaar op zoek? Of hoe kom je dat tegen? En op welke manieren heb je lief? Nou, ik heb daar bepaalde beelden bij en ik zing daarover. Maar het letterlijke zoeken ernaar, dat heb ik heel erg gekoppeld aan de dertigersproblematiek van nu. En dat is volgens mij heel erg het digitale tijdperk. Dus het achter de computer zitten, alle datingsites afgaan. Ik denk dat heel erg veranderd is met hoe dat vroeger ging. En dat wil ik ook laten zien. Ja, die twee dingen zijn erg belangrijk in de voorstelling. En ook waar voel je je thuis? Wat betekent dat, thuiskomen? Wat is dat? En dat is voor mij ook nog steeds het verschil tussen Friesland en de stad, hè, Amsterdam. Waar ik woon. En die twee werelden zijn zo verschillend. Ik heb ze allebei nodig en ik wil ze ook allebei. Ik doe alle teksten trouwens in het Nederlands. Omdat dat meer staat voor het Westen. En ik ook in het Nederlands denk. En alle Friese liedjes heeft Trientje van de Zee allemaal in het Fries vertaald. Omdat daar een soort van poëzie, maar ook een hele mooie sfeer aan wordt gegeven op die manier. En dat klopt voor mijn gevoel weer heel erg bij mijn ziel, mijn hart. Hoe ik dingen wil bezingen. Jood val ik even stil. Gin we den meer. Op voornij hoes wacht het de asludiek. Het wetter en de loften de zeediek. En ik kom dichterbij vertrouwd gebied. Moois in het ire ljoch. Dit is mijn ouverture, hemelske muziek. En ik sjong kilometers lang op Warnai Hoes. Ja, waar vind je geluk? Nou, ik denk dat niet uitmaakt waar je bent. Dat is juist de grap. En zoeken moet je volgens mij ook niet doen. Maar dat heb ik toch gedaan. En dat doet waarschijnlijk iedereen wel. Maar daar zit het hem echt niet in. Steeds het verlangen wat je hebt, wat je denkt te hebben. Hè, dat je denkt dat verlangen ingelost moet worden of ingevuld moet worden. Ja, dat je denkt, ja, moet je het daar dan de hele tijd over hebben? En ik dacht de hele tijd, ja. Want dat is juist waar het mij om gaat. Dat is mijn essentie van het leven. Maar daar ben ik heel straight in. Daar kan ik heel direct in zijn. Dat ik denk van, ja, maar dit is mijn verlangen. Dit is mijn overtuiging. Daar gaat de voorstelling ook over. Er zit ook een liedje in Gewoon. En dan bezing ik ook beelden van. Ik denk van ja, maar dit is gewoon zoals ik het wil. Ik wil de rook van vastgebakte bollen gewoon. Jirappels in een houten bak gewoon. Een grutte griene koffer. De rook van kamferbollen gewoon. En beukerkes in een tobbe gewoon. En als ik geen gewoon zonder spit, dan weet ik dat voor elke in ons jongen wie de allermooiste liedje. Gewoon om elke in dan goed. Nou,
Nou, deze donderdag is het zover. Dan heb ik hier mijn eerste try-out in Theater Sneek. En deze plek gaat gebeuren. Je bent hier aan het repeteren, je bent muziek aan het maken. Ik ben met de regisseur Bart Vijkens aan het werk. Dus dat begint natuurlijk al helemaal te spelen en te lopen. En ja, wat ik heel erg leuk vond, is dat op een gegeven moment mijn poster echt zo op de raam hier buiten hangen. Dan denk je, oh, het begint nou echt te worden. Ja, dat is te gek. Het is toch een droom die uitkomt. The wall.